30 years old, sir. En hoe lang blijf je op de straat? We have 10 years here. Oké. En Afrikaans praten zo raar. Praat voor ons nou mee bro, wat kan je niet? Wat weet je van die corona? Oké meneer, wat ik weet is een baie stiekelijke drank. Vooral voor die groot mensen. Vooral als je een ziekte, diabetic, suiker, enige suiker wat je, een ziekte wat je hebt, hij kan baie gauw apply. Tot bovenop jou als een oude mens. Maar bij jong span, als je immuunsysteem sterk is, dan gaat hij niet zo gauw vatten bij jou, hij gaat deerdra. Maar voor mij is het dat die jong mensen, ik kijk op jullie, zien meneer, van die ding ingeskoppeld, coronavirus, ons wat op die straat blij, er was een inkomsten voor ons elke dag om elkaar te pakken en dan dus iets gekry en met huis dus voor en terug gaan. Soos meneer kan zelf zien as ons dood hier man. Sien meneer, so ons kyk kan lewe, ons moet try om onsself op te bou weer. So ek hoop die coronavirus gaan ons terugdruk die bestaan meneer. Kom ons met lewe kyk self op die pad vir ons om vorentoe te gaan. Sien meneer, kom maar sê lekker dinge. Ons hoor op die nuus, honderde duisende mense in elke land is die siekte. Nou ons vra vir ons selfs tot hoe ver gaan dit? Ons mensen moeten heel erg opstaan en vorentoe gaan en gaan antwoorden zoeken. Verstaan meneer? Voor die virus, komt daar zijn nodige oplossing voor die niet. Elke dag op je nieuws gaat die een man gaan tellen. Niet horen en al horen. Verstaan meneer? Ze ook maar als zijn die beste voor ons mens hier op die aarde. Dat die God moet maar intreden voor ons te helpen van die virus. Als je gaat tellen en zo op kan gaan, hoe langer gaat het leven als dat kios. Het jullie enige sanitasiemiddels gekry soos hand sanitizers of seep? Wat ik meneer kan zien, vooral als je ingaan bij een winkel en dan gebruik je dat. Want nog niet mensen, like het opgetrekt met een taxi en gezien al rijdt. Kijk, die verbruik die, ze moeten het zo houden om thuis te avoid die nog niks zo zijn meneer. So dat is niks voor jullie wat nou op die straat blijven? Ja, is nog niks zo meneer. Maar ik weet niet, elke winkel wat je ingaan, dan staat iemand bij de deur, dan spuit je 2, 3 groepje aan.